nog geduimd natuurlijk, net een beetje te vroeg, want dan hadden we dat ook moeten doen. Wie zullen het gaan doen? Geen te gekke vogel vliegen. Ik denk het wel, is de naad genoeg? Ja, de naad erop! Tradities, de vele tradities die we in Limburg kennen, de Tour de Broekhuizen, het gauwstrekken van Wee, Peertzuigen van Siebegewal, de boerenwoeler van Venlo. Maar nu zeggen we Allah en zegen en duipen we onze natera. Dankjewel, Stamtoffel, de Nateraaf en Joekskapel, Singeleboom.